Yo, beste liefhebber. Hopelijk is alles goed met je. Ik zit hier nog een keer. Er komt heel wat nieuwe stuff op jullie af binnenkort. Er staat de release van een album gepland in november, regel van 3, op Triple Gatefold Vinyl. Dat is mijn exclusive shit. En dat is met onder andere DJ Grasshopper, een vreesop design van Ipiki Okami, DJ Simon High, Sarah Monen op de vocals, Tim Willeman, some crazy shit. En een feature van Vorre, a.k.a. Iedereen weet het. Beats van Antidote, gemasterd door Thread. En er droppen zelfs enkele videoclips van dat project. In de komende weken, maanden. Dus hou zeker de social media kanalen in de gaten als je niks wilt missen. Want ter promotie van het album droppen er ook nog 3 gratis EP's in september, november en oktober. Die volgorde klopte niet zo, maar de maand is wel juist. 3 gratis EP's. Dus er gaat heel wat muziek gedropt worden. Er hebben bloed, zweet en tranen ingekropen. En er zit nog steeds bloed, zweet en tranen in, want we zijn nog niet klaar. Maar ik ben heel blij dat ik het binnenkort weer ga kunnen delen met jullie. Ik hoop dat iets kan betekenen, dat kan inspireren. Merci voor alle support, ook doorheen de jaren. Ik apprecieer dat massaal. Dat is grotendeels de reden dat we het blijven op die wijze aanpakken. Met veel zorg voor detail en voor alle extraatjes erbij komt te kijken. Dus hou zeker de social media kanalen in de gaten de komende weken, maanden. Want er is ook nog een exclusieve albumvoorstelling, speciale live show gepland in november. Maar meer info later. En eigenlijk volgende week dropt er nog een track die los staat van die voorgaande projecten, maar gewoon als een soort extraatje. Dus er komt heel veel op jullie af. Ik ben blij dat de moment is aangebroken voor het even aan te kondigen. Ik hoop dat het in de smaak gaat vallen. Merci voor alle love doorheen de jaren, alle support, echt oprecht. Weet wel, dat betekent heel veel. Also. Dus ik zie er naar uit, hopelijk jullie ook. We zijn één, Hassan nog steeds.